Een herkenbaar beeld. De jongste voetballerkers die met z'n allen op het bal starten. Dat zal verhoren, want in de nieuwe plannen binnen de teams lietser. Zo zullen de jongsten onder de 6 hier in plak van 4 no aan zijn 2 spelen. Spielerkes tussen de zoon en jochen hier voetbal je nou zoontje en zoon op een heel veld. Dat wordt 6 op een kwartveld. Het doel van de lietsere teams en veldjes is dat de band technisch betere voetballers worden en meer willen krijgen. Ik vind ook dat de band vaker naar de bal moeten komen, dat ze meer plezier hebben, dat ze vaker moeten scoren. Nou ja, dat gebeurt, dat wordt gestimuleerd met deze vormen. Dus ja, we zijn in principe wel heel enthousiast. Maar ja, de kanttekening is liet ja, het wordt organisatorisch verhoord er wel iets serieus. En kijk wie vrij staat, prima! En ga door! De meeste clubs in Friesland vinden het een goed plan. Maar hebben vragen over de praktische kant. Want de verhoring hebben invloed op bijgelijks de velden. De goaltjes, maar ook op het tal vrijwilligers. Ook bij Frisia zijn er nog vraagtekens. Er wordt dan een blitzere veldje spelen. Nou ja, dat betekent wat voor de beleidingen. Hoe ga je dat doen? Ga je dat met pion? Wil je dat met lint? Of misschien moeten we de standaard beleiding wel passen op het veld. Ja, dat zijn al je dingen. Daar moeten we nog een beetje met puzzelen en zie je wat daarin de beste oplossing is. De band moet het takemseizoen al in een nieuwe vorm voetballen. Of dat realistisch is, onderzoekt de KNVB nou. Het is heel ambitieus. Ik zei net dat het mogelijk is. Maar nou ja, er zal nog wel heel wat gebeuren om alles via te krijgen en om echt goed te kunnen starten komend seizoen. Goed zo. En naar er naartoe. Loop er naartoe. Verdedigen. Kom. Allemaal eentje opzoeken. Een verslijnhoersjoch van de verhorings kun je vinden op uw website. Hij blijft binnen. Ja, die bal is uit. Die bal is uit.